in Holwert is 50 jaar in de watervereniging begonnen. Ik reden dat ze dus ook even in Holwert aankomen treden van het 50 jaar bestaan. En je ziet ze echt vanaf wat bewonersinitiatieven in de toekomst gaan samen met de watervereniging onder andere. 50 jaar waddenvereniging. Had u gedacht dat u hier vandaag zo zou staan? Nou, als ik terugkijk, dan verbaast me dat op zich niet. Het is mooi dat die vereniging eruit gekomen is. Er hebben heel veel mensen in de loop der jaren hard aan gewerkt. Er is heel veel gebeurd. Zoals ik al eerder heb gezegd, het is wel zoals het mij ongeveer voor ogen stond. Dat die vereniging er nu nog steeds is en zo vandaag haar 50 jaar bestaan viert. Dat is natuurlijk vreselijk mooi. Het vervult mij ook met enige trots dat ik daarbij betrokken ben geweest. Ik heb maar een heel klein stukje van dat werk gedaan in het begin. Ik heb mensen bij elkaar gebracht. Ik was nog maar 15, 16 in die tijd. Om die vereniging op te richten. Het is mooi dat dat gebeurd is. Heel goed dat dat gebeurd is. Het gebied heeft inmiddels werelderfgoedstatus. Dus er is een grote slag gemaakt in die jaren door al die mensen die daar keihard voor gewerkt hebben. Het is wel een heel bijzonder iets lijkt me. Dat je hier nou staat als directeur van de Waddenvereniging, Arjen. En dat allemaal heeft te maken eigenlijk met het wilde plan van een provincie om Ameland met een dam aan het vaste wal te verbinden. Ja, maf is dat. Dat is eigenlijk niet meer voor te stellen. Hè? Ik bedoel, dat is nu totaal ondenkbaar dat we de hele Waddenzee gaan inpolderen. En dat vind ik ook wel ongelooflijk dat je eigenlijk is maar 50 jaar tijd, is natuurlijk relatief kort. Dat eerst men keek naar de Waddenzee en dacht, oh, dit zijn potentiële aardappelvelden, zeg maar. En 50 jaar later is het werelderfgoed. Dat we met z'n allen naar kijken van, we zien hier een stukje natuurgebied dat zo bijzonder is, dat het wereldwijd erkend is. Dus dat is toch... Ja. En dan krijgen we van die prachtige uitdagingen waar we hier in Holwert voor staan. Holwert aan Zee. Veel enthousiasme bij de Waddenvereniging dus. Ja, toen ze bij mij langskwamen, toen kwamen ze met 4 man sterk kwamen ze bij ons op kantoor om uit te leggen wat ze met Holwert aan Zee wilden doen. Ik wist er nog niets vanaf. En ze begonnen een presentatie te doen. Ik denk, oh nou, nu komt er waarschijnlijk een plan om weet ik veel, een nieuw industriepark te maken. Want anders waren ze niet bij ons. En toen zei ze ja, dan willen we een gat in de dijk maken. En dat verbinden we het water met het achterland, met de Friese meren. Ik zei, wacht even. Dit is mijn droom. Wat jullie willen doen is precies wat ik wil. Dat je gewoon de Waddenzee weer betrekt bij het land daarachter. En dat je als dorp weer betrokken raakt bij het Waddengebied. Dat de vissen kunnen doorzwemmen van zoet en zout. Dat is gewoon perfect. En dus vandaar dat ik meteen heel enthousiast was over dit plan. En daarom is het helemaal te gek dat wij ons verjaardagsfeestje hier in Holwert kunnen vieren. De plek waar nota bene Kees Wevers is begonnen 50 jaar geleden. Omdat dit plan was om daar de dijk naar Ameland te maken. De plek waar ze nu zeggen van we willen weer verbonden worden met de Waddenzee. En doen het op een manier dat ook nog goed is voor de natuur. Nou, het is gewoon een droomscenario. En dan blijven we ook nog slapen bij de mensen thuis hier vanavond. Dat is natuurlijk helemaal mooi. 2024, we breken de dijken. Reëel? Ja, dat denk ik absoluut. Planologisch kan het en juridisch kan het ook. Als de wil er is om dat te doen, kan dat. Maar het kan ook een ILR te doen. Dat maakt het echt zoveel uit. Maar we houden wel beter ambitie binnen zien hier. Gaan wij er doorheen en dat gaat er gebeuren. Holwert aan Zee is echt de toekomst van Holwert. Net onwillig van Holwert, maar je ziet hoeveel gemeentes, een gemeente als Ameland, maar ik en Dokkum, het had invloed van zowel Haast tot een Lauwersoog daar. En ik denk dat we dat net vergeten maken. Het woord is meer dan al in de Holwert. En dat hier nou toevallig dan wat gebeurt, dat is voor het dorp heel mooi. Maar het is voor de regio is het een hele grote vooruitgang, denk ik.